Hallo en welkom bij de speluitleg van Star Wars Bounty Hunters. In Star Wars Bounty Hunters gaan we Bounty Hunters aannemen en gaan we op jacht naar bekende en minder bekende figuren in het Star Wars universum. Allereerst gaan we het spelletje klaarleggen. Ik ga beginnen met het gemakkelijkste, de Imperial Credit Fishes. Die leggen we ergens waar iedereen er aan kan. Dan hebben we 4 zonekaarten. Die liggen hier horizontaal en die stellen hier de Jawas Market voor, de doelwitten, de bounty hunters die we kunnen recruteren en contracten. Je ziet daarboven de kaarten al in hun verschillende stapels. Die worden geschud en die worden gedekt geplaatst. We zorgen ervoor dat we een gebied onderaan de verschillende zonekaarten vrij hebben, want deze gebieden zullen dienen als een aflegstapel. Een van de spelers wordt aangeduid als gildemeester en die krijgt deze kaart. Daarop staat een overzicht van de ronde en hoe het einde van het spel wordt ingezet. Alle spelers nemen nu 1 kaart van de verschillende trekstapels. En dan zijn we klaar om het spelletje te beginnen. Alle spelers spelen dit spel tegelijkertijd. En het eerste wat elke speler dan moet doen, is een kaart trekken van de verschillende stapels. Ik ga er bijvoorbeeld voor kiezen om nog een doelwit erbij te halen. Ziezo. Dan moet elke speler een kaart kiezen, dus alle spelers kiezen tegelijkertijd een kaart. En die kunnen we ofwel afleggen bij de aflegstapel, dus op deze manier, en dan krijgt de speler daar een credit voor. We kunnen de kaart ook gewoonweg spelen, maar elke kaart heeft wel verschillende specificaties. Bijvoorbeeld een doelwitkaart, ik mag die gewoon hier in mijn gebied plaatsen en dan geef ik de 4 andere kaarten gewoonweg door. Mocht ik natuurlijk een andere kaart gespeeld hebben, nog altijd 4 kaarten om door te geven. Een doelwit mag ik gewoon spelen. Een contractkaart mag ik ook gewoon spelen, dus ik leg deze in mijn gebied. Deze is van belang voor de endgame scoring. Ik mag, als ik een doelwitkaart heb liggen, daar een van de bounty hunters op die manier aanleggen. En ik mag zo een kaart spelen van de Jawas Market als ik de kost hier kan betalen. Zoals je ziet, hiervoor zou ik 1 credit moeten betalen. Een speler mag in zijn gebied ook meer dan 1 doelwit hebben en hij mag ook op meerdere doelwitten tegelijkertijd jagen. Dus bijvoorbeeld Chewbacca ligt hier, dus ik ga daar bijvoorbeeld op jagen met deze bounty hunter. Wanneer heb je een doelwit gevangen? Wel, wanneer de som van de waarden van de bounty hunters groter is dan de afgebeelde waarden op ons doelwit. Dus ik ga bijvoorbeeld verder jagen. Bijvoorbeeld dit. En nog deze. Dan heb ik hier 3. 3 is groter dan 0. 3 is gelijk aan 3, dus dat is voldoende. 5 is groter dan 3. Wat gebeurt er dan? Wel, ik neem hier mijn bounty hunters. Ik leg die op een persoonlijke aflegstapel. En ik zorg ervoor dat ik mijn doelwit hier kan zien. Want als er iemand 4 doelwitten heeft verzameld, wordt de endgame ingezet. Sommige doelwitten geven ook nog een bonus als je ze vangt, bijvoorbeeld hier een credit. En sommige doelwitten zorgen er ook voor dat je een extra contract mag trekken en direct spelen in jouw gebied. Je kan er ook voor kiezen om een bounty hunter al te spelen zonder dat die gekoppeld is aan een doelwit. Je mag dan wel geen bounty hunters hier onder elkaar leggen, maar die moet je altijd aan elkaar koppelen. En het eerste doelwit dat je dan zou spelen, moet hieraan gelinkt zijn. Er zijn 2 typen kaarten van de Jawas Market. Hiervoor zal je sowieso deze credits moeten spenderen. Je hebt eerst en vooral de kratten. Die kosten hier bijvoorbeeld 2 credits, maar die brengen op het einde van het spel 4 punten op. En dan hebben we ook nog de droids die je kan inzetten om eigenlijk mee te jagen op onze doelwitten. Die kosten wel credits, maar dat zijn geen minpunten, zoals bij de bounty hunters, op het einde van het spel. De speler die op het einde van het spel ook de meeste kratten heeft verzameld, die krijgt nog eens 5 punten extra, dus het is wel nodig om dat ook in de gaten te houden.
Welke kaart we ook zullen spelen, we hebben nog steeds 4 kaarten in onze hand en die geven we dan door aan de speler in wijzerzin. We ontvangen dan ook 4 kaarten, we trekken opnieuw een kaart, we spelen die en zo gaat het spelletje verder. Tot wanneer iemand erin slaagt om zijn vierde doelwit te vangen. Wanneer een speler een vierde doelwit vangt, krijgt hij 1 credit en 1 contract wordt gewoon weggetrokken en wordt direct op actief gelegd. In het geval dat meerdere spelers in dezelfde ronde hun vierde doelwit behalen, krijgen zij allemaal de credit en het contract. Let op, iedereen speelt tegelijkertijd en het is aan de gildemeester die deze kaart heeft om ervoor te zorgen dat mensen niet te snel of niet te traag hun 4 kaarten doorgeven. Wanneer een speler dan zijn 4 doelwitten heeft, dan zijn er nog 2 ronden en dan is het spel afgelopen en worden de punten en minpunten geteld. En dan nemen we ons scoreblaadje erbij. Bovenaan worden de namen van de verschillende spelers genoteerd. Op de tweede rij komt de som van onze doelwitten afzonderlijk, dus in dit geval 8 plus 6 plus 13 plus 8. Daarna worden onze kratten opgeteld, dus 4 en 2 in mijn geval. Heb ik de meeste kratten, dan komt daar nog eens plus 5 bij te staan. Ik weet niet of je het goed kan zien, maar de plus 5 staat daar op die manier. Dan kijken we naar onze vervulde of niet vervulde contracten. Bijvoorbeeld van deze kaart krijg ik 1 punt per dit personage en 1 punt per, ja, dat is Han Solo. En krijg ik nog eens 3 punten extra per set die ik heb, dus per duo. Dus in dit geval gaat dit contract mij 1, 2, 5 punten opleveren. Als we kijken naar ons tweede contract, dan zien we ongeveer hetzelfde, dus 1. Maar deze heb ik 2 keer, dus 1, 2, 3. En dan nog eens 2 punten, dus zal mij ook 5 punten opleveren. Dat betekent dat ik dit personage zowel voor dit contract als dit contract mag gebruiken. Hier zal Han Solo mij 1 punt opleveren, het andere personage heb ik jammer genoeg niet. Er zijn ook 3 types contracten, zoals je ziet, van verschillende personages, maar je hebt bijvoorbeeld ook contracten waarbij er 1 figuur staat en dan 1 figuur en een krat. Dus mocht ik dit contract hebben, zal ik hier 1 puntje van krijgen en heb ik een set van dit personage en een krat. Of, ik heb bijvoorbeeld dit contract, hier zie je een duo van 2 keer dezelfde figuur, dus ik moet die figuur ook 2 keer hebben. Dus in dit geval zou dit mij maar 1 puntje opleveren, aangezien ik slechts eenmaal dit personage heb. Nadat we alles van onze contracten hebben berekend, gaan we al de waarden van onze gebruikte bounty hunters bij elkaar optellen en zullen deze tellen als minpunten. De som en het verschil wordt dan ook gemaakt en de speler met de meeste punten, die wint het spel. De credits die je op het einde van het spel over hebt, die zijn eigenlijk niets meer waard. Maar in het geval dat het een gelijkstand zou zijn, is dit wel een tiebreaker. De speler die de meeste credits geeft, die wint dan het spel. Is het dan nog gelijk, dan delen de spelers de overwinning. Ziezo, dit was onze speluitleg van Star Wars Bounty Hunters. Als je deze soort content graag bekijkt, vergeet dan niet om een likeje achter te laten of om je te abonneren op ons kanaal. Lees ook zeker onze geschreven review op spelendreef.be. Bedankt om te kijken.